nooit verwacht dat ik eigenlijk voor een groep zou kunnen praten. En dat heb ik toen wel geleerd hier. Ik ben Latisha Boor, ik ben 21 jaar oud. En ik ben nu al een jaar actief als IM coach. Ik wilde er gewoon achter komen wat ik nu precies leuk vind. Dus aan mijn eigen skills werken, erachter komen wat mijn interesses zijn. Teken eerst het raam met een potlood en dan kan ik het uitknippen voor je. Ja? Ik ben Matthijs Verbeek, ik ben 19 jaar oud en ik ben nu 2 jaar IM coach. Ik zocht echt naar ontwikkeling en naar iets zinvols om te doen. En vrijwilligerswerk is dat dan voor mij geweest. Wat wil ik gaan doen? Daar heb ik nu beter beeld bij. Wie ik ben, heb ik nu beter beeld bij. Dat geeft me een bepaald gevoel van comfort en van rust. En je ziet ook gewoon kinderen stralen, weet je wel. Je ziet ze helemaal opleven. In hetgeen waar ze zijn, wat ze horen, wat ze zien. Kinderen zijn best wel eerlijk, ze hebben gewoon niet echt een masker voor het. Ik ben Isabella en ik ben 18 jaar. Ik zit in mijn 2e jaar van social work. Ik wil de leerlingen meegeven dat alle keuzes die zij maken, vanuit je hart, passies of wat dan ook, je interesses, waar jij je goed bij voelt, dat juist is. Om IM-coach te worden moet je openstaan voor nieuwe dingen. Voor de onderwerpen die er zijn, je moet kinderen enthousiast kunnen maken. Dus daardoor is het ook belangrijk dat jij zelf ook open staat voor het onderwerp. En dat is het eigenlijk. Je moet gewoon nieuwsgierig zijn, je moet gewoon nieuwe dingen willen leren. Als je gewoon een leuk mens bent, dan komt het goed. Je hoeft niet te presteren om eigenwaarde te krijgen. Je bent al goed zoals je bent.